En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten. Het gaat er om, het gaat er allermogend heen. Want de lui die kunnen praten toch niet laten. Ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat samen zou ik maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Het land is in de ban van boerenacties. Bezoekers aan de Wiegense Markt hebben begrip voor de boeren, maar de acties moeten niet te ver gaan. Helemaal mee dus. Al ik vind alleen persoonlijk dus, zoals je gisteravond zag dat ze daar op de televisie met een grote hamer tegen die politiebus inslaan, dat hoeft voor mij niet. Ja, ik heb er begrip voor, maar tot op zekere hoogte. Ik kan me daar wel iets bij voorstellen, maar ik denk dat het een verloren zaak is. Ik begrijp heel goed wat ze willen en waar ze voor staan. Alleen ja, geweld en waar ze nu mee bezig zijn, daar schiet je niet mee op. Maar ik begrijp ze zeer zeker. Ik vind het verschrikkelijk. Met de boeren doen vind ik verschrikkelijk. En wat ze ermee doen, dat vind ik ook verschrikkelijk. Ik begrijp het natuurlijk wel, maar dit wordt te gek. Ik vind het belachelijk dat ze jarenlang gesubsidieerd werden om te groeien en nu eigenlijk de straf krijgen om te stoppen. Ik denk dat ze op dit moment een beetje te ver doordraven, want nou krijgen meerdere partijen er last van. En het is denk ik ook niet de bedoeling dat je een heel land lam legt voor een idee of in ieder geval voor een doel wat je nastreeft. Iedereen moet zich houden aan de regeltjes en ook die boeren. En daar kan je over praten en dan kan je dus in discussie gaan, maar niet op deze manier. Ik begrijp ze heel goed, maar wat ze nu doen, dat gaat niet. Ze gaan soms wel eens een beetje te ver met het hele stikstofgebeuren, de boeren. Maar aan de ene kant kan ik ze wel gelijk geven, want ze worden maar niet gehoord. Ze worden maar niet gehoord. Ze mogen demonstreren, ze mogen naar iemand huis gaan, maar wel op een nette manier om te praten. En met praten en om de tafel gaan zitten. En dat hebben ze natuurlijk vaker gedaan. Maar ik raad ze wel aan om het rustig te houden. En daar trek je vaak mee het meeste, of daar schiet je vaak het meeste mee op. Ik denk ook dat vanuit de overheid te weinig individueel gekeken wordt. Het wordt een beetje over één kam gescheerd. En alle boeren hebben verschillende bedrijven. En de ene heeft er meer last van dan de ander. Maar iedereen heeft er wel last van. We hopen dat onze regering een beetje iets kan doen. Maar ja, ik ben benieuwd. Dit is één partij wie ze eigenlijk klem zetten. Maar er zijn nog zoveel dingen te behalen op andere fronten. En met name de hele grote bedrijven waar eigenlijk maar een beetje langs wordt gereden en niet naar gekeken.